Oké, welkom. In dit filmpje ga ik jullie laten zien hoe je een foto of meerdere foto's kunt sturen naar de organisatie van vakantiespelen Stedenbroek. Wij gebruiken hiervoor het programma WeTransfer en daarom gaan wij naar www.wetransfer.nl. Je ziet het volgende scherm. Vraagt of je je wil aanmelden voor WeTransfer Plus. Deze klikken we gewoon even weg, want dat gaan we niet doen. Je mag tot 2 gigabyte aan foto's versturen. En dat gaan wij dan ook doen. We klikken op voeg bestanden toe. Daarmee ga je naar afbeeldingen, de plek op jouw computer waar je die foto's hebt staan. Ik zal nu even bureaublad kijken, vakantie spelen. Ik heb hier van vorig jaar een aantal foto's. Die voeg ik toe. Ik kan één foto doorvoegen. Als ik Ctrl ingedrukt hou, kan ik een selectie maken. Als ik Ctrl en A doe, dan heb ik alle foto's in één keer. En zeg ik openen, dan zullen we zien dat hier het rijtje met foto's komt te staan die ik net heb geselecteerd. En je ziet hoeveel gigabyte je nog over hebt. Vervolgens vul ik de ontvangers toe en dat is vakantiespelen Stedenbroek apenstaartje gmail.com. Daaronder vul je je eigen mail in en je kan een bericht toevoegen hierbij de foto's van de vader van Henk. Dit was maandag bij de dierentuin. Groeten Henk Senior. Andersom. Senior. Vervolgens klik je op transfer en je ziet dat de foto's verstuurd gaan worden. Als alle foto's verstuurd zijn, krijg je netjes een berichtje met transfer afgerond. En ook in je eigen mail die je net hebt ingevuld hier onderin zal komen te staan dat je de mail netjes verstuurd hebt. Op die manier weet je dat het is aangekomen. Als de foto's bij ons binnen zijn, kijken wij even of er kinderen opstaan die mogelijk niet online mogen komen op de foto. En die zullen we ertussen uithalen. En daarna plaatsen wij de foto's op de website. Dan wel op onze Facebookpagina. Nou, in ieder geval bedankt voor de medewerking. En tot snel.